He rescued me, now the song will sing. What a loving God is He. I love Him. Set my feet on the sturdy rock. Salvation out of His great love. Goedemorgen Sola. En dat was mei de 23e. van de zin und klopt 10 Mars. Jetzt Mr. John Peters hier mit Gedanken. Sie fahrt es gut. Wir sind von der bei der Apostelgeschichte, Kapitel 9. On a sturdy rock, out of His great love, I learned the meaning of salvation out of His great love. En Apostelgeschichte 6, 7 en 8 hebben we de 3 kapitels waar de vervolging aanvangt. En daarna zei ook ooit leid van een jonge Pharisäer, der heet Saul, later waar we aan Paulus namen, is wie hij Saul is. En dan, als hij zich eerst bekeert, dan noemt hij den griechischen naam Paulus, wegen Gott hat hem geroepen om te de Heiden dat evangelium brengt. En zo we hebben geleerd dat de vervolging moet de kerk moet endlich Jezus in geboten harken. Wenn Jezus had gezegd, goed in alle wereld, hangt aan bij Jeruzalem, en dan Samarien, en in Samaria waren de weinige mensen, van die wat ze niet veel hielden. En dan goed in Judea, dan goed in de ganze wereld. Maar ze blijven bij Jeruzalem daar. En nu heeft het vervolging. En wat passiert door de vervolging? Ze vervloeien, ze verspreiden. En doordat dat zij dat uitspreiden deden, verspreidt het evangelium ook. Want een Christ wo is, dan is het evangelium metgekomen, niet zo? Dan is de Heilige Geest ook. En dan kan het niet anders dan dat het uitspreiden en sozusagen uitvliegen in de ganze wereld. So, mensen würden vielleicht so gedacht haben, warum diese Verfolgung? Mir het Leben so schlecht. Vielleicht fällt es dir so. Warum mache ich das durch, was ich durchmache? Wir denken an, dass Gott sein Plan ist immer voll ab. Gott sein Plan ist fertig. Gott weiß, was er tut mit mir und die. Und wir machen vielleicht da an das große Bild denken. Und das große Bild ist, dass Jesus will, dass jeder einer geraten wird, dass jeder einer zu dem Wort kommt von dem Evangelium, was in Jesus Christus ist. Wenn er mir in die durchbrücken will, dann ist das Part von seinem wundervollen, schönen Plan, nicht so? Und das ist, was hier passiert. Und so, das Saul, der wir ganz dafür, dass Stephanus gesteinigt wird. Und nun in Apostelgeschichte Kapitel 9 geht er noch ein Stück wieder. Und weil die Christen nicht bloß in Jerusalem anstarten, aber weit geworden, das Evangelium will bei der Stadt Damascus gekommen, in Syrienland. Und nu sagt er in der Apostelgeschichte 9, das junge Saul, was een Iver hat für das Echte, für das Pharisäertum, er redet Luther von, und in Philipperbrief sagt er, ich wir ein Pharisäer mang Pharisäern. Ich wir echt, ich kann das Gesetz Moses, ich wir, wenn jemand hat könnt, das Evangelium durch Worten verdienen, er sagt, ich will haben könnt. Aber, am viel Genot, am viel der Bekehrung. So hier wir ein ganz religiöser, echter Kirchenlehrer von manchen Pharisäer, und die werden nicht bekehrt. Jefferson, Judith Jefferson. Das ist Kirchenlehrer von der. Die sind für das Echte, die sind für das Olle, die sind für das zu holen, dass wir dort gewarnt sind. Aber die sind nicht bekehrt, meine Freunde. Weil was ich dort, wenn hier wir einer in der Apostelgeschichte nehmen, kriegt so. Er sagt, Luther hat einen Iver für Gott. Aber wenn die Gott weiß, dann muss die Jesus Christus mit annehmen. Wenn Gott und Jesus und der Heilige Geist sind eint. Jesus sagt, ohne mich keine Stelle. Und ich sehe die Weichen im Fuder, sagt er. Die Fuder, der tragen, aber der mich tragen, sagt Jesus. Dann sagt Jesus, er wird für sich tragen, da ist ihn gestorben am Kreuz. Und so hier haben wir das junge Saulus, der zeigt in der Apostelgeschichte 9, dass der fordert sich Brief von den Hohepriester in Jerusalem, das wären die Kirchen Ältesten sozusagen zu der Zeit. Und dann fordert er Brief von dort, was ihm die Macht geben, was ihm die Autorität geben, was ihm den Namen geben, und er können Damascus reisen.
En du in de synagogen, en wat is een synagoge? Dat is een jüdische kerk, dat is waar de Juden zich treffen. En in de synagogen werden deze christenen, wat aan Jezus blijven, en die proben in de synagoge ook ihr Licht dagen te laten, en deden het evangelium te widerspreiden. En nu zegt hij wil naar Damascus met deze brieven, dan wil hij deze christen vastnemen, en die terugbrengen naar Jeruzalem, zodat ze door worden en verhier gaan, en leegmelig die aanbrengen, die leven van het nemen. En zo hij is weg naar Damascus met zijn groep, en hij is entweder op een Piet, te die tijd waar ik vet met mijn broeder, die reden over het luide, wat iemand van die reed van hij weer op een Piet. En zoals hij naar Damascus dichtbij komt, dan is er op eenmaal een dag het licht rammen aan. En dat is zo dag, hij valt van zijn Piet af, dat Piet wat zich ook vervierd had. En zoals hij door op de eerd ligt, hield hij een stem, Saul, Saul, waarom vervolgst u mij? En Saul zijn vrouw als voedsel, met wem red ik? Wer vertelt hier? En dan zegt de stem, ik zie Jezus, dem die vervolgen des. Wat zegt Jezus hier in onderweerd? Du luist, ik zie dood. Du luist, ik zie irgendwo im graf. Du hast dat wieder geredet, dat de jongen aan mij gestolen, mijn karper gestolen, waar ik zie dat wat met die redt. Wat bedoelt dit? Dus leven je Jezus. Openbaart zich hier, dat is een harde, jongen kerkenleraar, en zegt wie hij is. En dan zal zijn stem, wat zal ik doen? Wat zegt Jezus? Reis naar Damascus en doe wat hij zijn, wat hij doen zal. En zo, deze staat op en is blind. En dat zegt hij met overweren wat met hem toepen, die kunnen wat horen, aber die wissen niet wat er passiert. Die wissen niet passiert wordt, aber zijn niet met hem met dit. Dit weer bloos voor Saul, dat deze zich bekeren wordt. En dan wordt hij naar Damascus geleid, ganz blind. En voor 3 dagen is hij blind. Nu heeft hij 3 dagen tijd om denken, om grabbelen, om zich wonderen. Dus Jezus, die mij vervolgen deed, en Jezus zegt, wat die te Jan, wat die te mijn kinderen deed, dat is die te mij. Wanneer du jemand vrek bent, die is over iemand spateren, die is over iemand vliederen, dan hast je dat over Jezus gedaan. Wanneer jemand helpen is, jemand motor spreken is, jemand geld heeft, dan hast je dat ook te Jezus gedaan. Dat zegt Jezus ganz klar, Matthäus 24. En zo nu heeft hij 3 dagen tijd om grabbelen, en God heeft op Jan engel wem rijdt. God heeft immer op Jan eng wem rijdt, mijn vriend. Die luist vlecht is alle uit, die luist vlecht is geen hoepning, maar God schoof op Jan eng ook. En zo nu heeft hij den Ananias rijdt, en dan redt hij te deze Ananias en zegt Ananias, ik wil gaan, die zoals naar daar in de goos gaan, die blikke goos, die goos jet van daar nog te ving zijn ze. En dan voor deze Saul beden, en de hing op lijn, zodat hij zijn wordt gekregen. Over deze Ananias heeft een vrouw, zegt er, God, is dit niet dat wat ons christen vervolgen deed, wat ons wil opriemen? En zegt God, ja, dit is dat, maar hij is meent, en ik wil hem wijzen, waar hij lijden wordt voor mij. En wer heeft alle geleden voor het evangelium als des Paulus? Durch zijn reizen, durch die steinigung, niet zo, durch van op een schap iedereen ondergaan. En de jengschap wat daar jeng aan moet zijn. Ik wil hem wijzen, waar hij lijden wordt voor mij. Dat is Ananias, je hebt een Saul, der hing op hem lijn en zegt, Saul, in de namen van Jezus Christus, deze van Nazareth, die zoals wat er zijn kan. En dan zegt hij dat het blinge val van zijn ogen. En hij kan zijn, dat zegt, voets vangt je aan te reden van Jezus Christus in de synagoge en te andere mensen. En dat zegt hij, had zo'n wetenschap, zo deze wetenschap wat hij hier schoot als een Pharisäer, als een kerkenleraar, die kunnen hij niet gebruiken om dat alle toepassen. Want de schrift die past immer van top. Dat alle past met het niet top. Dat is alle door. Dat alle wies naar Jezus. Dat wies twee naar Jezus. En zo, hij vangt zich aan, ik wil met zijn strijden, om uit te tussen. En dan wordt Jan ziet zo wittig, wat nach der 8e ziet weer, wo hij eerst de leraar van weer, en willen ze aan nu aanbrengen en dat merken. So de christen, die versterken aan, laten aan in een karf, doen aan in een karf nemen, en dan laten ze aan van de wand naar af, irgendwo wat een venster was en dan kon hij vliegen in Jeruzalem. En de Jeruzalem-kerk heeft ook angst voor deze. Wat is dit een hechlerie? Wat heeft deze ver? Wel hij zich hier in de mang brengt. En dan is de Barnabas waar er door. Die wordt eerst alles verkauft worden, had het de kerk gegeven. En die wordt een naam gekregen had van Mout. Hij was een Jozef, nee, niet wie hij een Barnabas geworden. Wegen ze zeiden, dit is een zeen van Mout. Die merkt mensen moedig. Die brengt dus een Saul, wat nu bald wat Paulus zijn.
En dan brengt hij denen die gingen en zegt, dit is een bekeerde mens. Ik weet. En zo nemen ze hem aan en vrijen zich met hem toe. Nu heeft de Saul zich bekeerd. En toen waren we later nach meer van zijn reizen en die komt hier bald op. So hier weer een mens, een Saul, die had Jezus gevangen. Jezus had een grote liefde voor deze Saul en bracht zich den trainen aan. En nu wordt Saul iedermaal den 13e Apostel genannt. Waarom? Wegen hij had Jezus gezien, Jezus geheerd en hij werd geroopt. En dat heeft jullie meededreven in Kirchen gründen. So Saul, Paulus redet nur davon, sagt er, das meistens, wenn ich zur Antike geboren bin, wo er sagt, ich habe so eine große Genut gekriegt, mir ist so eine große Genut bewiesen worden. Ich bin der Echter, ich bin der Kirchenlehrer, ich bin ein Benjamit, ich bin ein Pharisäer, ich bin verrückt gesagt Moses, und sagt er, dass wir alle nichts im Vergleich mit Jesus Christus kennenlernen. So dort, was die Hass, was die von Jesus weghält, das ist voll tut. Erst dat echte, erst dat religiöse, erst dat die abgewassen bist, hast Angst für deine Schwiegereltern oder deine Eltern oder deine Geschwister. Nur dat alle vollen für Jesus Christus, dat wordt het alle wird sein. Und dann wird Jesus die vielleicht brücken kann, um die auch erregen zu an. Denn was ist Gott ihm will, dass nicht ein Sünder stirbt und Buße, oder die sich alle bekehren zu Jesus Christus, zu der Seiligkeit. Das soll der führt hier. Und durch diesen Saul, durch diesen, was Luther Paulus war, habe ich so viel schöne Briefe. Was habe ich? Irgendwo wie 13 Briefe geschrieben im Neuen Testament. Und die Briefe, die wiesen mir und die, wo wir können ein christliches Leben führen. So, Jesus wisse ich mit das. Das sperrt sich halt wie alle aus. Die Verfolgung wie so drauf. Und Luther redet davon, dass wir eine Zeit von Frieden in der Kirche sind. So Gott hat uns zurückgegeben und das Saul hat sich nicht bekehrt. Vielleicht hat jemand gesagt, je bet für diesen Saul. Wo Jesus hat sich den Träger geholt und hat ihn gebraucht, um große Dinge dann für sein Reich. Das ist nicht wundervoll, was für eine Liebe Gott hat für den schlechtesten Mensch auf der Erde. Du bist vielleicht von einer anderen Seite, du hast vielleicht nicht ran, du hast vielleicht die Telegraph gemerkt, du hast keiner, der die Telegraph gemerkt hat, mein Freund. Dort ist die Seiligkeit erst vor allem, die Bekehrung erst vor allem. Jesus ist für uns gestorben. Lass die Kämmel bereden, dass das etwas Wasser, was sich bekehren kann. Und jeder einer auf dieser Erde, der einen Puls hat, wo das Hart bumsen hat, wo der Luft holen kann, der kann sich noch bekehren. Ich glaube daran, wegen das Evangelium ist einfach für uns. Und jemand muss vielleicht sagen, well, du hast hier den Heiligen Jesus lasteren. Dort habe ich auch mein Video, was ich besträge und durch den Matthäus, Kapitel 4, 6 und 7. Du hast das Thema von der Heiligen Jesus-Leistung. Aber das Evangelium ist für uns. Jeder Mensch kann sich bekehren. Und Gott weiß sich, welche Menschen der Gott sich holen an. Er sagt, die best meint, ich will die brücken. Und machen die von denen sein, was sich bekehrt haben. Und was bereit sind, um für Jesus zu helfen. Kein dann, was es kostet. So, Gott ist sehr, meine Freunde. Bis nächstes Mal.